on the longest day with a vanishing mind. Lose not when the day ends. Who could care for who could understand? Hey, dit is de voicemail van Lionel Mashawa. Ben even niet. Doeg. Hey, het is Bagoen. Spannend. Oké, nou, doeg. Hij ging het! Boem! Bal in de feest! Dat doen wij natuurlijk gewoon mee. Ja. Kijk eens, jou nou joh. Jou. Hier die krop. Hier, los. Even los. Kijk eens. Maar door begrijpt natuurlijk best dat wij je net om mij werken kennen. En we hebben verantwoordelijkheden naar de squallen en naar de leerlingen toe. Je krijgt de squallen net een beste namen van. Juist vol. Squallen komt in het nijs voor de goede zaak. En hoe is het of dit een goede zaak is? Bang voor de directeur zeker? Ja, het stelt net zo volle var. We maken een foto voor in de kranten en dan kunnen we weer vieren. En hoe hier niet hem dat toch? Wat? Nou, over 4 minuten komt een fotograaf en een cameraman. Die maakt je beelden en stuurt die naar de kranten. Ja, of naar tv of suksa wat, geen stijl. Samen kleren. Dus, wij zitten in de bus te poseren. Ja, dat lukt toch niet hier, jongens? Daarom doen we echt wat volle leuk. Oké, stil even. We rennen hier samen de dikuut, een eindje. Ja, zij kennen alle je beelden van je maatje. Denk erom dat je met goed speel je. Net lightje, sneusje in. En net praten. De tv-camera neemt de gloed op. En is verkering. Toch gaan we straks. Waar is de rest? Het touw, wie krijgt de kwart voor de hele groep? Zij wacht je binnen ons je weer omkomen. Ja, flikker lekker op met dat kuttouw. Ja, fuck off. Jongens! Wat? Oké, rennen. Jup. Kom op. Kom op. Ja, kom maar. Maak je nog een paar foto's met mijn oorkerieden? Hey Denise, als ik Jon net hier naar Den zit, dan is dat een groot probleem met mij. Goh, die bek toch, joh. Wat is scheidzooi dit? Nee, geslecht. Hé, dat had er net met een maatje. Kev, dat gaat niet goed. Wat nou? Niet bang wezen. Nou, ben benijd. Wat bedoel je? Moet hij wel weer omkomen? Dienst van net dan? Je ne sais pas.